dames en heren, er zijn twee vrijwilligers in ons midden die al, schrik niet, 75 jaar lid zijn van deze club. Die waren al lid toen jullie nog in de pijp zaten, zeg maar. Toen jullie nog nooit van de zwaluw hadden kunnen horen, toen waren zij al lid van de zwaluw. Sinds 1939. En ik wil heel graag tegen Harry van Vught iets zeggen. Ik mag sinds vorig jaar mag ik Harry zeggen. Dus beste Harry, wat fantastisch dat uiteindelijk de zwaluw besloten heeft om dichter bij jouw geboortestraat te gaan voetballen. Want iedere keer die stoet naar de Taalstraat toe, waar er vroeger gevoetbald werd, en met je vader naar BVV op de Kandijklaan, hebben ze uiteindelijk toch hier het nest gekozen, vlak bij de Essenstraat, waar jij geboren bent. In 1939 lid geworden, meteen gaan spelen, meteen actief geworden ook voor de vereniging. Helaas door de oorlog onderbroken, omdat je naar Duitsland moest om te gaan werken. Maar daarna, zodra hij terugkwam uit Duitsland, meteen weer hier gaan voetballen en zich meteen weer ingezet voor de club. En dat was in een tijd dat er op zaterdag niet gevoetbald werd, want het was gewoon een werkdag. En in een tijd dat er op zondag pas na 12 uur gevoetbald werd, want de mensen moesten eerst naar de kerk. Er is een hoop veranderd, Harry, maar dat was de begin, de kiem die jij gelegd hebt om deze vereniging te maken tot wat het nou is. Ongelooflijk veel rollen heb jij vervuld binnen deze vereniging. Of het nou de elftallencommissie was, of het nou lid van het bestuur voor de accommodatie was. Zelfs op hele hoge leeftijd ben jij nog de F'jes gaan trainen. En voor de F'jes die soms wel 65 jaar jonger waren dan jij, was het meneer van Vught die ze leerde wat het belangrijkste is aan spel en sport en kameraadschap. En daar heb jij een belangrijke basis gelegd, 20 jaar lang, voor al die Vughtse jongens en tegenwoordig ook meisjes die hier mogen voetballen. En het is mij een hele grote eer, Harry, dat ik jou mag bekendmaken dat het zijn majesteit de koning heeft behaagd om jou te benoemen tot lid in de Orde van Oranje. Applaus!